Ja, ja, wow, hey. Oh, Ja. en de zon, Wow. en de Hey. zon, en de zon gaat weer onder. Midden in de winter nog steeds dan daar. Ja, One. hey. Ja. Hey, hey. Hey, zoveel dingen dat de sis en werd we hinnen kinderen. Dat we met de kwam naar iets hadden bezinnen. En dan wat via de kinderrap, dat we dan wel rappen. Het begin van een tape al kunnen zetten als van een wal af. Kind van de wal aan, het komt erop tel dat ik niet oefen je skills, oefen je wolfs en wat oefen je met rap. Oefen je op dingen dit ik zes, werd ik het oer heb. In het leven dat ik nog steen, in het leven dat ik in het zuster en alle kanten op gaan. Dat we overal elke kant ergens in gaan. Dat we elke keer maar ergens in gaan. Achter de lachen van de auto's die het oren in gaan. Uit de wolken der hoe in gang vinden. Dus ze binnen verder onder en daarop en daaronder. Het is de op of de onder. Wegen zoals les me in was gaan. De dagen vlenen voorbij, gaan voorbij. We worden vanzelf wel eens lenten. Dus deze dagen dan had ik weer meer lacht om me heen. En dat is dan meer lacht en dat is meer zinnen. Dat is meer zinnen wat ik wil verzinnen. Want ik wil de zinnen op mijn eigen. Dat is kind dat ik er in de vierde kom kind. Dat ik ben dat ik altijd erin via de dag te benen. Want ik spreek maar meer woord, spreek in de tactisch. Een tactievol, een tactievol, tactievol. Tuurlijk kom ik praktievol. Dat is praktisch, dat is praktisch. Links, rechts, handen in de lucht. 1, 2, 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 1, 2, ik wil meer, ik wil minder, ik wil Hielendal niet meer. Ik wil Hielendal net zo volle. Maar dat is dan het juiste baarlijke, want heel volle dat ik echt net wil. Of we net wil en we net hoeven dat net. Het was na je generatie, hoe wij naar het leven zien is na je dingen. Dat zijn na je dingen die we kunnen verzinnen en u kunnen praktiseren in hoe we dit leven. Leef je heel veel te ontdekken in deze kwestie. Wat is het jinnen om iedereen te wijzen? Wat kunnen we ervan meidje en wat we er ontvoeren, wat we er ontdutsen? Zoveel volk loopt shit op u brein, maar nou is het dan nu soms door iets nice van de meidje en dus werd even te stellen en kanalen naar vargen. Oren de mensen even te stellen of dat er is, of in elk geval dat de onderzoek in hoe vieren dat er is. En hoe vieren wat van binnen is, van binnen is kind. En hoe vieren is van boeten wat van boeten is kind. En hoe vieren het werkelijk is, hoe vieren het werkelijk is, dat is hier een paradigma is. En het is werkelijk is, handen in de lucht, handen in de lucht, handen in de lucht. Links, rechts, handen in de lucht. 1, 2. Links, rechts, handen in de lucht, handen in de lucht. 1, 2. Links, rechts, handen in de lucht, handen in de lucht. 1, 2. Links, rechts, handen in de lucht, handen in de lucht. 1, 2. Links, rechts, handen in de lucht, handen in de lucht. 1, 2. Ja, links, rechts, handen in de lucht, handen in de lucht. 1, 2. Ja, links, rechts, handen in de lucht. Op ontdekkingsreis door het leven, researching through this life, infinity lives, spirit of rap movement, Jonathan, Dirk, yes. Hey, handen in de lucht, 1, 2, links, rechts, handen in de lucht. Ja man, plasticon. We nemen je mee. We nemen jullie mee. We take them with you. Go on. Ja. Hey. Hey. Ja. Wow. Hey. Ja, praktiserende. Ja. Ik wil het net weten, maar ik wil het antwoord wel onder Jan. Hoe kan ik het net weten dat ik het antwoord wil onder Jan? Wat was van mij weten, wat was net van mij weten? Welke kant get het op, welke kant get het op? Als we te meten met me kwam, dan komen, maar me kwam er in het midden. Anders vinden en anders uitlokken. Het is een beestenboel.